Moet je kijken wat prachtig. Dit zijn originele tekeningen van Maria Sibylla Merian, een 17e-eeuwse insectenonderzoeker. In de bijzondere collecties van de UBL is heel wat te vinden van haar werk voor onderzoek. Dat en duizenden andere bijzondere documenten en objecten die een grote toevoeging kunnen vormen aan jouw onderzoek. Maar hoe krijg je deze stukken te zien in de leeszaal? Vrij eenvoudig, ik zal het je laten zien. Het begint, net als bij het aanvragen van stukken uit de moderne collecties, bij de catalogus. We zoeken naar de naam van de kunstenaar, Maria Sibylla Merian, specifiek in de Special Collections. Als je een speciaal stuk zoekt, kan je ook gelijk op signatuur zoeken, zoals in dit geval PKT 1649. Een aantal van haar stukken is al gedigitaliseerd. Dat zie je aan de knop Online Access. Om dit specifieke stuk aan te kunnen vragen, gaan we naar Request Options. Als je inlogt met je ULCN-account, zie je bij de Request Options dat je het stuk alleen kunt inzien bij de leeszaal bijzondere collecties en het niet kunt lenen. Als je het echt wil, mag je tegelijkertijd 50 stukken aanvragen. Maar je mag maximaal 2 handschriften of kaarten, of 8 gedrukte boeken, of 1 doos met tekeningen, prenten, brieven of foto's tegelijkertijd inzien. Zo, aangevraagd. Voor nu is het genoeg voor mijn onderzoek. Zodra je op Request hebt geklikt, ligt het materiaal meestal binnen een uur voor je klaar. Mocht het van een andere locatie moeten komen, kan het wat langer duren, maar het ligt er sowieso de volgende dag voor je. Zodra het er is, krijg je een mailtje. Het materiaal wordt 10 dagen voor je bewaard. Heb je verder nog vragen? Wij helpen je graag. Hopelijk tot snel bij de leeszaal bijzondere collecties.